Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Er is een nieuw geval van mazelen ontdekt op Curaçao. Dat heeft het ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur dit weekend bekendgemaakt. Het gaat om een toerist die verblijft in Sunscape Hotel en al was besmet voordat hij naar Curaçao kwam. Het ministerie vraagt iedereen zich te melden die in de afgelopen dagen met gasten of personeel van Sunscape in aanraking is geweest. Dat kan door de GGD te bellen op 9345 of via het gratis nummer 0800 0888. Leden van de ACU, de Kredietunie voor Ambtenaren, hebben dit weekend tijdens een emotionele vergadering het bestuur naar huis gestuurd. Het gaat om een langlopend probleem van achterstallige inkomsten. Er ligt meer dan 10 miljoen gulden op straat omdat mensen te slordig zijn met terugbetalen van leningen. En dat zint de leden niet. Ze hebben het bestuur naar huis gestuurd in de hoop dat een nieuw bestuur dit probleem wel kan oplossen. Curaçaoenaar Inchomar Valentin is in de nacht van zaterdag op zondag doodgeschoten in Amsterdam Zuidoost. Hij stond met enkele andere mannen op een parkeerplaats toen er een zwarte Renault Megane kwam aanrijden. Eén inzittende schoot hem met meerdere kogels dood, de andere mannen wisten te vluchten. Valentin was al vanaf zijn 17e in verschillende geweldzaken verwikkeld, zowel als dader als doelwit. Hij werd 33 jaar. De Raad van Commissarissen van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten heeft dit weekend een persbericht uitgebracht. Daarin staat dat ze al op 19 april van dit jaar een zelfstandig onderzoek zijn gaan doen naar de gang van zaken rond het lekken van informatie aan minister van Financiën Kenneth Gijsberta. Dat ging over toenmalig kandidaat-minister Neisa Scopicenia. Op basis van deze analyse heeft de Raad van Commissarissen onlangs aan voormalig interim-directeur van de Centrale Bank Leila Matroos-Laste een waarschuwing gegeven. Het Openbaar Ministerie heeft inmiddels een feitenonderzoek aangekondigd. De Raad van Commissarissen neemt geen verdere beslissingen totdat het onderzoek is afgerond. Oppositiepartijen MFK en Curaçao Dinostour zijn dit weekend begonnen met een handtekeningenactie. Mensen kunnen hun handtekening zetten bij de sede van de MFK in Salinha of bij supermarkt Bombini. De actie is bedoeld om te protesteren tegen de stijging van de kosten van het levensonderhoud, elektriciteit, water en benzine. Ook is het bedoeld als steun aan de 15.000 werklozen op het eiland. Met de actie willen de partijen voorkomen dat de regering de raffinaderij sluit. Maar ook wil men een parlementaire enquête beginnen over het nieuwe ziekenhuis en stoppen met de Rijksconsensuswetten, zoals eerder door het gehele parlement in een motie is aangenomen. Het stond van tevoren al vast dat Curaçao zou winnen. In de finale tussen de Liga Pariba en de Liga Pabao afgelopen zaterdag voor de Caribische editie van de Little League heeft uiteindelijk Pabao gewonnen met 8-3. Het was een spannende wedstrijd en nu mag Pabao Curaçao vertegenwoordigen tegen de World Series van de Little League in Williamsport in Amerika. Die wedstrijden beginnen op 15 augustus van dit jaar. In Peru is het enorme aantal van 11.000 vuurwapens vernietigd. Het gaat om wapens die eerder in beslag waren genomen. Op deze manier wil Peru zorgen dat het veiliger op straat wordt. Want vooral de geweldsmisdrijven in de steden in Peru is een groot probleem. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.